Goed nieuws voor alle examenleerlingen van het Draailand College. Het giet om. Het gala gaat door. Die samen de stichting Gala Venray opzetten om zo toch het feestje te kunnen vieren nadat het Draailand College had besloten om het galafeest niet meer te organiseren. Dit gebeurde na de alcoholvrije deceptie vorig jaar in de foyer van de Schouwburg en alcoholproblemen tijdens eerdere edities. Nee, inderdaad, afgelopen jaar is het toch niet helemaal gelopen zoals gewenst was. Veel leerlingen waren eigenlijk na een half uur of een uur al weg en destijds toen ik binnen stond zag ik na een half uur meer leraren aanwezig dan leerlingen. Dus er moest wel wat veranderen. En daarom hebben wij er dit jaar voor gekozen om als leerlingen zelf het initiatief te nemen, zelf iets te organiseren. Om zo de situatie te redden. We hebben gezien dat het probleem met het gala toch was dat 18-jarigen zeker, die wel alcohol konden drinken op andere locaties, na 10 minuten al de deur uitstroomden omdat ze bij Hulsman, 10 meter verderop van de Schouwburg vorig jaar, dan wel konden. Nou, die situatie zie je dan en dat is natuurlijk dodelijk voor zo'n feest als er een groep weg begint te lopen, want dan trekt de rest er ook achteraan. Dat proberen wij dit jaar te voorkomen door wel te schenken. Maar dat neemt niet weg dat we het verantwoord aanpakken. We hebben onder andere een bandjesysteem om in ieder geval zoveel mogelijk te garanderen dat enkel 18-jarigen en ouder drinken. Daarnaast hebben we ook een aantal man beveiliging in samenwerking met de evenementenhal aanwezig. Die specifiek focussen op alcoholmisbruik, alcoholgebruik onder de leeftijd van 18. Om zo de boel in ieder geval zo verantwoordelijk mogelijk op te zetten. Uiteindelijk zijn de leerlingen samen met de middelbare school om de tafel gegaan. En gelukkig voor de afstudeerders werd er door beide partijen een mooi programma samengesteld. De dag zelf zal er van 6 tot 8 een diner worden georganiseerd. Dat diner wordt door het Draailand College zelf georganiseerd. En om 8 uur dan vertrekt er een stoet vanaf de parkeerplaats Wetteling. Die stoet zal naar de evenementenhal rijden. En bij de evenementenhal zal er vanaf 10 uur een door ons als leerlingen georganiseerd feest worden gehouden. Waarschijnlijk zal de stoet dit jaar ook weer met veel gevarieerde vervoersmiddelen gevuld zijn. Vanaf 8 uur zal de stoet volgende week vrijdag 10 juni bij Sporthal de Wetteling vertrekken.